waarom zie je mij niet aan? Eigen, laat me maar dat is waard, dus wil je mij luren. Niet eens je hand en wil, maar zonder mij weet ik wat ik wil. Ja, ik dat was Cullen. Nummer 13. Wolfgang Petri. En we gaan weer een Venlo's liedje doen. Petri, wat is Petri? Petri? Ja. Wolfgang. Dat is ook, ja. Kijk. Sonny, missen we terug? Maar, wat verdomme dat? Kind ze weer huren dat Sonny weer terug is. Ja, de huur zeg. Ja, hier is echt. Vorige week ging het echt goed, hè? Ja. We moeten er echt meesturen, hè? Wow. Dat is hij. Oh. Begin hier. Dan wil ik mee. Maar dat is er nog niet klaar, hè? Is er bijna klaar, hè? Bijna. Het is goed ervan. Ik schrik me te plappen. Ja. Ik zie het pupje van onderhoud.
de schoonste dag van jou. Zo lekker zingt een ouderwetse boom. De bloosgepel steekt door. Het heet zo'n schoegelding. Moesten niet het weg. Op de voet, ze had mineer. Schouw ik mee met het concert. Voor alles terug, dat had niet een goed. De schoonste dag van jou. Alle mensen dansen op de stoel. En op de boom van het orkest. Iedereen die het zo het vervolg. Dat is perfect, normaal, zijn best. Was die figuren gezien, niet. Met een oude misschien. Dan op de school, dan is de weer goed. De schoonste dag van jou. Zo'n lekker ding, een ouderwetse broek. De bloosgepel steekt door. Het heet zo'n schoengeldik. We sturen niet het licht. Op de voet, ze wat mineer. Schouw ik mee met het concert. Op de stoel, dan vliegen we op. De schoonste dag van Hij zingt dan huurt zomaar de 11, dus dan kijk dan allemaal wat beter. Dan moet er een vuur repeteren. En met zo'n drummer, is allemaal half werk ook nog maar allemaal. En we hebben natuurlijk gaan, we doen het zonder accordeon. En dan moet hier allemaal samen die accordeon. Die keer zei je beter geen een drummer hebben dan zonder een. Dit moet je überhaupt mee, ja. Ja, even wachten. Maar jij begon het proberen. Ja. We zullen hem langzaam maken, ik heb je man wel mee zingen. Ja? Ja. Ja, hou dan. Jans, ze hongen weer boete. Ze hongen weer boete. Weer in het café. Je raakt best dat jij probeer ze het heen. Je zult van een trappel en dat ging al best. Ik voel naar het binnen en doe wat de rest. En eindig ik kom heen. Dit is toch nog wel breed. We zitten af, door hangen we af. Zo samen onderweg. Zo lekker op de been. Door komen we af, door stonden we af. We blijven heel lekker zo lang maar af. Die vind ik het kwam, die vind ik het fijn. Zo lekker op de been. Nu komen allerlei songs. Dan moet je luisteren. Kom maar, hè. Pop. En die. Jou, jou. Dit is jou. Buurtgrup. Ja, en de spanning laten. En allemaal. Door komen we af, door stonden we af. Door zitten we af, door hangen we af. Zo staan we onderweg. Zo lekker doen we heen. Door komen we af, door stonden we af. We blijven heel lekker zo
Doe maar gaan. Ik zing al niet best. Hey, hey! De jongens van de Poëzielafaar, die zoeken kunstenaars met jullie met elkaar. Ik voel een hout en een porteur zit voorbij. Ik wil zo'n veel van enkele partie. Wie terug was zo hier, en dan gaan we heen. 1, 2, 3. De leeg doet de weg verder opgepeld. Jongen, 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 waar een hemdig stel. De bloemen van de hoek waar we zien. Ze zien de glorie van de Jokersrie. Kleine zwischenspiel. We spelen boekje, boekje, swing en opera. En de volken van je hoek zijn ze samen. Maar Marcel dan, en als het sloepen is, dan kunnen pas de kroeg. Dat kun je zien, dan gaat een lollig toetje toe. Wie weet wat het was zo hier, en dan gaan we heen. 1, 2, 3. De week moet de week verder opgepeld. Jongen, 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 waar een hemdig stel. De bodem van de hoek waar we zien. Ze zien de glorie van de Jokersrie. Moet de week verder opgepeld. Jongen, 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 waar een hemdig stel. De bodem van de hoek waar we zien. Ze zien de glorie van de Jokersrie. Ze zien de glorie van de Mens. Goed, nu wil ik echt Duits dubbel doen. Ja, 49. Ja, 49. Dat doen we één door. 49. We doen er maar één en dan komt de prijsuitreiking. Ja. Het prinselijk trio is klaar voor de prijsuitreiking. Driespan. Nou. Goed, doe je. Er is gekozen. De winnaar is bekend. Er wordt dadelijk publiek gemaakt. Maar we zetten nog even het sfeertje neer wat er van jullie is. Met een liedje, vendelsnummer Kampeer. En die zie je ook, hè? Josephine zei tegen mij, de jong en puur als die vriendin. Maar nee, ik zie nog nee. Het is niet de eerste keer, het is weer een als de leer. Het is weer zelf.
En kussen wel, kussen niet, kwam ik dat van de weg. Want de had ze me gezegd, in de ganse wandelweg. Zonder dingen, dat lukt ik niet. Dat wil ik niet, dat lukt ik niet. Zonder dingen wil ik niet zien. Oh, Josephine. Josephine voelt zich sterker op het heel argument dat ik niet zoek maar dan. Want ik weet wie ik het zie als ik de Josephine, dan blief ik heel veel stom. Dat komt dan heel opnieuw. Kreugel is altijd weer. En kussen wel, kussen niet, kwam ik dat maar de weg. Want de had ze me gezegd, in de ganse wandelweg. Zonder dingen lukt ik niet. Dat wil ik niet, het lukt me niet. Zonder dingen wil ik niet zien. Oh, Josephine. En kussen wel, kussen niet, kwam ik dat maar de weg. Want de had ze me gezegd, in de ganse wandelweg. Zonder dingen lukt ik niet. Dat wil ik niet, het lukt me niet. Zonder dingen wil ik niet zien. Oh, Josephine. Zo, het team van de politie oprijden. Ja, wie kon eens duchtig plaats maken? Wie gaan weggaan? Ja, en go. En het driespan komt naar boven, neem ik aan. Wij kunnen het woord geven. Goedemiddag pronkers allemaal, wat geweldig dat jullie met zoveel mensen hier naartoe ziet gekomen. Geweldig. En we hadden het meeste aantal pronkers ooit. Geweldig, dank u wel. Oei. Plus hebben we Prins Ruud in ons midden met zijn adjudanten. Jorg. En een andere adjudant, moet ik even de naam, want ik ben het speed mee. Kom hier alsjeblieft naar boven. Ram! Ram! Dames en heren, een groot applaus voor Prins Ruud in tweede, Bram Holla en Jorg van der Meij. Hartelijk welkom, Prinsentrio. Wie zouden het erg leuk vinden als je nog een klein woordje van ook bevindingen zou willen vertellen over dit pronken? Dat doen we hier. We hebben het pronken al 10 keer meegemaakt. Meestal moesten we dan zingen en kwamen we hier ergens van de ene stroot tot de andere. En dan was even de klooster en niks voor jezelf. Non DJ, wat is heel loes. Dat is dus het pronken. En een traditie die vroeger altijd een week later was, maar nu de week voor vastelovend. Volgens mij een goede keus. Het komt zeg maar het pronken hoe uiterlijk ten goede. Want het gaat natuurlijk om iedereen die hier alle tijd en energie stikt in het schoenenpekje en om die mensen aan de kant te vermaken. En dat vinden we klant, dat vinden we chic en we vinden eigenlijk dat er een enorm groot applaus weer is. Ja, dat was wel een beetje wat ik wil zeggen eigenlijk. Dankjewel. Dan gaan we nog eerst even eren met de Pronkstroot medaille. En dat gaan we eerst doen. En dan nog geven we het woord aan mevrouw Wil van Alphen, die de prijsuitreiking gaat doen.
chocolade pronkmadam van ons kloosterrot, uitgereikt door Toen Boermans. Gemaakt door Bakkerie Lamers, natuurlijk oeders eigen stedje van lol en plezier. Dan geef ik nou het woord aan mevrouw Wil van Alphen. Hoogheid adjudanten, van harte welkom in het kloosterrot. Nog harder, zo goed. Dan gaan we hier. De vierde prijs. Ik vraag aan de hoogheid om ze direct uit te reiken alstublieft. Dat is een fotocamera. Die gaat naar nummer 50. 25 Ries. Het betreft een zwart-wit camera. Hier nog wat hebben. Dan komen ze hier. 25 Ries. 25 Ries. Ja, applaus. Dankjewel. De derde prijs, dames en heren. Dat gaat naar nummer 39. De carouselkes. Dat is 50 euro, dames. De tweede prijs gaat naar nummer 47. Kai van Doorn. 75 euro. Dan komen ze. Met sigaar en de mol. Bitte sehr. Aber Frau Luise. Dankeschön. Ja, we hebben nog zat. Dankjewel. Ja, oké, dank. Heb je allemaal medaille? De eerste prijs, dames en heren. 100 euro. Die gaat naar nummer 43. Muziek moet de handen dus. Die gaat dit jaar naar nummer 46. Onze schone sloper. Bij de kinderen is de tweede prijs gevallen op nummer 27. Elias Vluggen. Waar is Elias? Elias. De Bronkentrofee. Ik weet niet waar Elias Vluggen is, maar de eerste prijs is voor nummer 32 bij de kinders. Dat is Lollipop. Thomas. Ja, dat scheelt.
we kunnen zeggen dat we genoten hebben, dat we volgend jaar zeker terug gaan komen zonder mutsen op de kierbus. Misschien doen we wel mee met z'n drieën. Maar zo'n kwante ideeën als die vandaag voorbij zijn gekomen, kunnen we ongetwijfeld mee bedenken. Maar alles voor de Joeks en Jan. Dank u wel. Fijne vastelovend allemaal. We kregen nu weer een fijne tijd. Zet alles ook netjes op het kastje. Heb de maling aan de 3. Het is ook eeuwig onder pieren waaien. Geluid mij ook de vulstig wie je ken. En heb ze levens aan die nerfke hangen. Pak eens! Tot vriend! Vasteloven! Singelen, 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 boem! Vasteloven! Dit is het moezel!